Wat hing het daar? Het is joen. Tomke sliept in zijn bedje. En Romke lijdt lekker in zijn koer. Cornelia hoeft nog net op bed. Ze stiet voor het ruut. Jongen, het gaat me hut met bouwen van die nieuwe huizen. De morgen staan al. Huh? De bellen. Waar kan dat nog wezen? Cornelia doet de voordeur riepen. Op een stoepen stiet juf Klaske. Mijn grote tas. Ik wil die wat vreeën, Cornelia. Oh, kom dan maar in. Een bakje koffie. Oh, graag. Hier worden nieuwe huizen bouwd, Cornelia. En, Ja, dat weet ik. En dat kunnen we ook wel jaren. Oh, al die vrachtwagen en kraanauto's en zo. Ja, nou, en nou rieden er vanzelfs een protte vrachtauto's met stien en tegels en hout en pjelm. En we hadden geen fietspaad en geen zebrapaad. En de berm had wel veilig naar squallen. Ja, en daarom staan er van die heitende mem maar van die verkeersjassen aan. Om op te passen dat de bijen veilig naar squallen kunnen. Correct. Ja, Tom en ik hebben ze wel steeds, jongen. Maar nou is een van de heiten ziek worden. Moest jou us morgen helpen? Oh, ja, dat wil ik wel. Nou, hartstikke bedankt, Cornelia. In deze tas zit een verkeersjas. Juf Klaske gaat weer naar huis. Cornelia doet de tas hiepen en helpt de jas eruit. Ja, De jas is oranje, met zilveren strepen eroverheen. Ze past de jas even aan en zit in de spiegel. wat zal Tomke morgen opzien? Zo. Oh, wacht je. Ik doe de jas op een stokje. En dan hing ik de jas vast aan een kapstok. Dan ben ik morgen zakleer. Het is nacht en heel tjuster. Cornelia en Tomke sliepen lekker. Maar Romke sliept net lekker. Hij dreamt van een hele grote kat. En die kat wil hem klauwen. Romke wordt er wekker van. Wat heb ik raar dreamt? Oh, ik wil net maar in die koe sliepen. Ik wil mijn Tomke te. Romke klimt de koer uit. Heel stil sloept er de keuken uit. Wat is het je zuster? Ik zie gast niet. Ja, hier is de kongel. Trip, trip, trip doggen de hoenepoortjes de gong in. Maar in een bleef er stokstief steen. Daar hing de man aan de kapstok en hij joot lucht. Romke stoot de trap op. Hij vlucht de kamer van Tomke in en springt dan boppen op Tomke. Tomke, wekken worden. Ik ben zo bang. Tomke shit doorheen en knipt het lampje naast het bed aan. Romke, Romke zit te trillen op het dekbed. wat sto je midden in de nacht? Waarom luister je net in die koer? Ik ben zo bang, Tomke. Dringen de man aan de kapstok en die joot lucht. Ja, nou, dat ken het, Romke. Du zist wel wat dreamt ha. Echt weer, Tomke. Ik had zelfs jongen. Kist toen net even zien, Tomke? Of was toen net? Zullen we Cornelia wekker maken? Die jagen die man wel voort. Ik ben net bang, hier. Kom maar mij, Romke. Heel stil sloept Tomke naar onderen. Romke bloedt bang achter hem. Zuchste mal, Tomke. Sst, net zo lood. Aast jet Cornelia huis. Hij hing het door de kapstok, Tomke. Voorzichtig doet Tomke de door van de gong hiepen. Hij shot naar de kapstok en dan bloedt er steen. Du hast gelijk, Romke. Er hing het wat onder de kapstok. Dat hing het roos net. Het had zilveren strepen. Tomke, beweegt het hek? Nee, het hing het heel stil. Wacht je, dan zal ik het even omrijtje. Nee, wat, Tomke. Aase pietekij. Tomke stekt zijn hand uit om te vielen. Maar dan Oh, giet het licht op
En daar stiet Cornelia. Wat met de jimjes zo midden in de nacht? Romke is zo bang, Cornelia. Romke bang? Hebben we dat voor? Voor de man onder de kapstok. De man onder de kapstok? Hokkerman. Oh, bedoel je hem soms dat? Cornelia wiest naar de kapstok. Het is een jas. Ja, maar het is geen gewone jas. Het is een verkeersjas. Die doe ik morgen aan. En dan kan alle verkeer mij goed zien met die zilveren strepen. En ik zorg ervoor dat allebei veilig naar school kunnen. Oh, ja. De orenmoon stiet Cornelia met de verkeersjas onder de dik. Tomke en Romke mij ik mij. Maar nou binnen ze net meer bang voor de jas. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.